Welcome. Welcome. This is the energy vibration lacing for the max en moon horizon sign. The week begins from the 4th to the 10th May. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Bedankt voor de positive alignment of energy. This is a positive week. Als je bent zwanger, misschien de baby komt vroeg en het is goed, geen problemen. Ik zie de return van geld dat was genomen van jou. Your energy vibration is twice double whammy. 9 van Pentacles. Number 9. A cycle is over from some issue and some situatie dat sommige van jullie mensen have mee te maken in deze week. Okay? Now you overcome whatever the deceptive play that there was and the issue and the situatie. Now, ik vertel wat gebeurt op een dag, maar het kan affect je op een andere dag. Okay? Je hoeft niet per se op dezelfde dag. Het kan ergens anders in de week. Je zorgen komt van de baan af. Whatever the issue en de situatie is en de zorgen dat je hebt. Jullie had zorgen either over je moeder of over een familielid. De zorgen is now over. Als je bent een vrouw en je had wat zorgen. Alle jullie werken, mannen of vrouw. Je zorgen is van de baan af. Vanwege dat en excuses worden aangeboden aan jou. For some deceptiveness that was gespeeld tegen jou. Ik zie en excuses worden aangeboden aan jou. Dus, however, this is gespeeld. Laat me los, informatie komt uit. Dat en excuses worden aangeboden aan jou voor hoe je wordt misbruik van jou was gemaakt. De deceptiveness dat is gespeeld is nou boven water en het heeft mee te maken met heel veel geld. Heel veel geld, het kan een situatie in een bank, institutie, organisatie of een financial institutie, dat daar was some deceptiveness met geld dat was gebruikt tegen jou. And whatever the issue and the situatie is, ik zie de deceptive play dat mensen afgezien wat precies is gebeurd. En deze geld was genomen van jou. En het heeft mee te maken met de bank. However, it can the bank of a financial institutie. There was some deceptiveness at speel. Waar sommige van jullie achter gekomen wat en collega heeft gedaan. En dit wordt in balance gebracht vanwege de deceptiveness wat mensen hebben gedaan. Is zoiets als die hebben je rekening veranderd of iemand anders gebruikt je informatie en je rekening number en je misschien hebben ze achtergekomen dat je post was ergens anders gestuurd. Nou, de waarheid komt even boven water. Jullie moeten balance even gaan vinden. De deceptiveness dat is gespeeld. Jullie komen daarachter. Daar is verdriet. Je verdriet wordt over. Vanwege dat ze hebben gezien wat is gebeurd. Sommige van jullie, je informatie. Ze gaat achter vinden iets over je informatie. Wat was gedaan. En dat brengt some verdriet. En de verdriet wat het brengt is dat hoe kan dit gebeuren? Hoe? En dat is je vraag. Dat gaat je even de vraag stellen. Hoe kan dit in Gods naam gebeuren? Omdat hier zie je dat heel veel van jullie hebben verdriet over wat is gebeurd. En je vraagt jezelf hoe aan Gods naam kun deze issue en deze situatie. Je zit door te door, stukje bij stukje om te bekijken wat is gebeurd en hoe kon dit gebeuren. En niemand heeft het gezien en niemand heeft aan de bel genomen. En het is pijnlijk. Het is emotional pain. Whatever that the issue of the situatie is. Je denkt, Jezus, ik kan dus niet geloven dat iemand heeft zoveel van mijn informatie of zoveel tegen mij gedaan zonder niemand anders heeft het gezien. Oké? En er is heel veel verdriet. Sommige van jullie krijgen geld terug naar jou. Vanwege door een organisatie of een institution. Dat was some situatie waar misschien heb je iets gekocht. En je hebt het nodig gekregen. En je ging even laten de mensen zien wat is gebeurd. De geld komt terug. Oké?
Dit is best wel goed. De geld komt terug van de corporation institution. Ze komen achter precies wat is gebeurd aan vrijdag. Sommige van jullie krijgen je geld terug op je rekening. Oké. Er is zoveel, dames en heren. Weet je, ik ben zoiets als, ik zeg tegen mensen, vertrouw in jezelf. Niet in iemand anders, jezelf, oké? Vertrouw in jezelf, dames en heren, in deze tijd. De dingen dat gebeurt, je kan geen vertrouwen in anderen hebben, maar in jezelf. Zaterdag goede nieuws komt. Goede nieuws komt over een deceptive situatie dat heeft mee te maken met deze vrouw. Deze vrouw is een waterman weeskal of tweeling. Deze vrouw heeft some deceptiveness en informatie verspreiden wat was niet waar. Je succesvol overkomt deze deceptiveness van deze vrouw. Mensen zien de waarheid of wat precies is gespeeld en hoe dit is gebeurd. En deze vrouw, wat deze vrouw heeft gedaan tegen u. Nou, het is niet een moeder, het is iemand in een corporation institution dat heeft iets te doen met de vervalsing van iets of creëer deceptiveness around jou, oké? En die heb achtergekomen, je wordt celebrate, je celebrate over deze vrouw en de deceptiveness dat is gebeurd. De moeilijkheid is nou van de bak af. A new start is here. Whatever de moeilijkheden was, het is nou opgelost. Je krijgt een nieuwe start met je zaak. Je krijgt een nieuwe start. Je beschermt jezelf van some deceptive spel. Je krijgt informatie om te horen dat je krijgt een nieuwe start. Mensen hebben gezien de waarheid over een issue en een situatie. En dit geeft je een nieuwe push en een good push in vooruit in een goede directie in de toekomst. En dit is zo positief en zo waar over wat is gebeurd. Omdat sommige van jullie hebben iets slechts meegemaakt. En hebben je geblokkeerd voor sommige van jullie. Dat was blokkade was opgezet tegen sommige van jullie. En de waarheid is nou boven water gekomen. En je zit jezelf ook te beschermen, maar ook je financial stability. En het is zeer belangrijk, maak mensen, whatever the issue en de situatie, wat is gebeurd bij sommige van jullie, it was deceptiveness en jaloezie. Let hierop vanwege doordat de mensen dat have created the deceptiveness, de waarheid is nou boven water. Een goed uiteinde van de week. Er is, sommige van jullie wordt zwanger. Nieuw liefde komt binnen. Maar sommige van jullie wordt zwanger. Whatever the issue en de situatie is. Nieuw liefde komt binnen. En whatever the issue is. En however this issue en de situatie is gespeeld. Nieuw liefde komt binnen. En ik zie dat sommige van jullie. Dat heel veel geld was gestolen van. De geld wordt teruggestuurd op je rekening. Oké? Of sommige van jullie krijgen financial steun. Dat ga je helpen. Vooruit in je leven. En dit is best wel goed. Dames en heren, het is een week. Liefde is de naam van de game. Nieuwe liefde komt binnen in jullie leven. En het is ook een week van vooruitgaan met de liefde in je leven. Nieuw positive energy komt in de liefde. Genees je heart chakra. Het is een positieve tijd als je hebt een vraag over een nieuwe liefde. Het is een ja. Ga daarvoor vooruit gaan met een nieuwe liefde in je leven. Nou, dames en heren, ik hou van jullie. En ik ga het even zeker niet vergeten. Ga even de maandelijke lezen luisteren. En ik hoor het wel. Namaste. Tot de volgende keer.